De allereerste winterfiets Alversteretocht krijgt sowieso een vervolg. Dat maakt de organisatie van de Moonbetiet bekend, nog voordat de 500 deelnemers van start gingen. Nou ja, het was natuurlijk de bedoeling dat hij eenmalig was met het winterfietscongres. Maar ja, gezien de opkomst en ook de hoeveelheid mensen die, shit, ik had mee willen doen. Ja, zeker. Het hoegt net de helft van 63 te winnen. Maar flink bikkel je mij vanzelfs al. Want het is natuurlijk een wintertocht, zo zei de organisatie. Toch zijn de deelnemers blij dat de sneeuw en de gledens verdwenen binnen. Nou, het is droog en het is net glad. Dat is wel heel belangrijk. Daar ben we het wiest mee. Gelukkig is dat, de wien is wel te doen. Dat is het slimste net. En als je kijkt naar je boorman, waarom doe je mooi? Ja, nou ja, het is een goede voorbereiding voor de zomer. Hè. 200 kilometer pakken in deze tijd. Daar pluk je in juni en juli de vruchten van, zullen we zeggen. 200 kilometer wordt er op een fiets online. De tocht is zwidder als de traditionele tocht. En dat had benammen te krijgen met de kjeld. In Starum zitten er al genoeg kilometers op om te vernemen hoe het met de deelnemers gaat. Nou ja, het is een pigeraankader, maar verder is het precies hetzelfde. Maar ik er oh. Neemt dat nog ook meer energie of valt het daar? Nou ja, het zeker. We hebben het van de wind hoeven, dus een beetje eten blowen en dan een traapje en dan kom je er vanzelf. Hey, tot kijken, Ljouwer. Deelnemers en organisatie zijn goed te spreken over deze nieuwe versie van de Alversteretocht. En dan te bedenken dat dit nieuwe initiatief haast net terug in weer. Zoals gisteren, ja, dan had het gewoon niet door kunnen gaan. Dan de snelwegen natuurlijk afgesloten, hadden de mensen hier niet kunnen komen. Ja, dat is echt de nachtmerrie van een wintertocht. En nou, de route is perfect. Ja, het is perfect weer, het is droog, ja, wel koud, harde wind, maar ja, het is winter als steden.